Fisk is dus speciaal ontworpen voor de Koninklijke Marine. Het Fast Raining Interception en Special Forces Craft kan zo'n 45 knopen, dat is ongeveer 80 km per uur. En deze bootjes worden gebruikt om bijvoorbeeld boardings uit te voeren op zee, om Special Forces af te zetten en in dit geval dus ook om een kaping. U ziet de LCVP's, de Landing Craft Vehicle Personnel. Dus dit zijn kleine landingsvaartuigen van de Koninklijke Marine die wij gebruiken om vanaf onze grotere marineschepen, zoals Zijne Majesteit Rotterdam, dat u daar aan de kade kan zien liggen, om vanaf dat soort schepen mariniers aan land te zetten. Nou, het specialisme van het Korps Mariniers is natuurlijk amfibisch optreden, dat wil zeggen van zee naar land. En daar worden deze schepen normaal voor gebruikt. Maar in deze demo gaan ze iets anders doen. Zij gaan namelijk het gekaapte schip proberen te kapen. En op die manier de piraten te overmeesteren. Nou, het gekaapte schip is in dit geval, in dit scenario, de zeesleper die u ook de Maas op ziet varen. Dit is de zeesleper Zuiderzee. Dit zijn zeeslepers van de Koninklijke Marine. Die wij normaal ook gebruiken rondom onze eigen marinehaven. In dit geval zijn de piraten aan boord van de Zuiderzee en hebben zij de bemanning gegijzeld om deze gijzeling te verijdelen, of om deze gijzeling terug te draaien, om het zo te zeggen. Gaan de mariniers zo direct aan boord, maar wat u eerst ziet zien, is dat zo direct de piraten het vuur zullen openen op onze mariniers en daar zal ook vuur op terug worden gegeven. De Zuiderzee die vaart nu rustig langs. Ogenschijnlijk niks aan de hand aan boord, maar als je goed kijkt is het toch niet zo heel gezellig. Militanten houden onze opvarenden onder schot en het is tijd om daar iets aan te gaan doen.
Je hoort dat er worden schoten gelost aan boord. De piraten hebben inmiddels onze mariniers in beeld. En die proberen ze uiteraard af te schrikken. Nou, zij laten zich niet afschrikken. Inmiddels zetten zij de aanval in. Zij zullen eerst proberen overmacht te krijgen, vuursteun te leveren voordat er mariniers aan boord gaan. Dus alle vier de boten, de twee LCVP's en de twee vissen, gaan nu met volle snelheid deze kant op. En nu hoort het ook, de LCVP's beginnen inmiddels te vuren. Dit doen ze met middelzware marinegeweren, de Mach.50. En ook vanuit de fris wordt geschoten. LCVP's zijn dus landingsvaartuigen, maar ook in dit scenario kunnen ze prima dienst doen. De Koninklijke Marine heeft twee types landingsvaartuigen. Deze kleinere LCVP's, specifiek voor personeel, oftewel voor militairen. En we hebben ook nog de LCU, de Landing Craft Utility. Dat is een groter landingsvaartuig waar we ook voertuigen of vrachtwagens mee aan land kunnen zetten. Nou, in dit geval de Presbyfara. Dat is mooi voor de demon natuurlijk, die varen er hard omheen. Maar dit is ook echt bedoeld om die piraten te overvallen eigenlijk en op die manier een beetje te intimideren, dat zij een beetje proberen in te dimmen, zeg maar. Nou, onze mariniers zullen nu ook vanaf de LCVP's zullen zij aan boord worden gezet van de zeeflever. Terwijl zij steeds ondersteund worden door de vis. Die kunnen er goed omheen cirkelen en vuursteun blijven leveren. Want het, natuurlijk het moment dat de mariniers aan boord stappen is vrij cruciaal. Dat is een kwetsbaar moment. Dus het is belangrijk dat je vast blijft staan. Dus hier, er gaan al handen omhoog. De piraten die denken wel drie keer na voordat ze tegen deze overmacht ingaan. Eenmaal overmeesterd is het dus aan onze mariniers om de piraten te arresteren en in veiligheid te stellen en te zorgen dat de gijzelaars bevrijd kunnen worden. Ondertussen houden onze vaartuigen met daarin de vuursteun, houden de sleper goed onder schot. De mariniers die aan boord zijn, die kammen nu de hele sleepboot uit, want je weet natuurlijk nooit of er nog ergens een militant, piraat in dit geval, zich schuilhoudt.
Dus het is belangrijk om de hele boot uit te kammen, zodat men zeker weet dat die veilig is gesteld. En in de tussentijd houden onze vier vaartuigen de boot in de gaten en vooral ook de omgeving. Want ja, goed, je weet natuurlijk niet, in eerste instantie niet, of er ook nog andere vijandelijke vaartuigen in de buurt zijn. Maar het lijkt er op dat de situatie wel ongeveer veilig is nu. Op het dek, achterdek van de sleepboot, dan kunt u zien dat de piraten nu overmeesterd zijn. Handen omhoog, op de knieën en gearresteerd worden. Daarmee kunnen we wel vaststellen dat er geen tango's, dat is de benaming voor vijandelijke eenheden, dat die nu allemaal zijn overmeesterd en dat we zeker weten dat er geen tango's meer aan boord zijn. Nou, onze mariniers, dit soort boardings zijn een van de specialismen van het Korps Mariniers. Maar de marine heeft ook nog een nieuwe, recentelijk de afgelopen jaren opgerichte eenheid, het Fleet Marine Squadron, dat ook specifiek in dit soort taken gespecialiseerd is. En dat is een combinatie van mariniers en militairen van de vloot, die speciaal zijn opgeleid voor boardings. Denk dan bijvoorbeeld ook aan antipiraterijmissies. Koninklijke Marine heeft in de afgelopen decennia veel antipiraterijmissies gedaan, onder andere bijvoorbeeld langs de kust van Somalië. En daarmee samen met onze NAVO-partners en Europese partners piraterij kunnen terugdringen. In Rotterdam zult u, als het goed is, piraten niet zo snel tegenkomen. Maar ook hier oefenen wij jaarlijks tijdens de havenbeschermingsoefening Port Defender om militaire dreiging, terroristische dreiging tegen te gaan. Jaarlijks oefenen hier met verschillende partners, waaronder politie, ambulance en uiteraard de regiopartners, het havenbedrijf, om bijvoorbeeld een bommelding of een terroristische dreiging snel het hoofd te bieden. Want uiteraard is Rotterdam gewoon een bijzonder knelpunt voor, bijzonder knelpunt voor handel. En dan is het heel belangrijk dat wij als marine ook daar aanwezig zijn. En daarom zijn we ook graag hier aanwezig voor u nu, om te laten zien wat wij doen en wat wij doen in Rotterdam. Mocht u nog niet langs zijn geweest, zijn er Majesteit Rotterdam, uiteraard het beste schip van de marine om hier aanwezig te zijn, kunt u bezoeken op de parkade. Dus kom daar ook vooral langs. De groene rook wil zeggen dat, dat ziet u ook, dat het LCVP nu dichterbij kan komen om de militairen weer op te halen en daarmee ook daar de standen mee te nemen. We kunnen zo dus wel zeggen dat deze operatie met succes is uitgevoerd.
de vaartuigen komen nog één keer langs het publiek, dus let goed op. Voor de piraten is dit natuurlijk één totale overrompeling. Dat is ook de tactiek. Maar uiteraard gaat hier enorm veel planning aan vooraf. En ja, heel veel oefening. Dus daarom oefenen we dit jaarlijks meerdere malen. En dan kunnen we dat nu mooi laten zien tijdens de Wereldhavendagen. Eén team, één taak. Dankzij de vuurstem van de Frisk en het LCVP. En dus strakke planning hebben onze mariniers die taak volbracht. Dit is waar ze goed in zijn. En dat heeft ze toch maar mooi even op de Wereldhavendagen in Rotterdam kunnen aanschouwen. Zwaar nog even naar onze mensen. We zijn vandaag niet aan gewend. Normaal doen ze dit gewoon als werk. Maar het is toch leuk om even wat waardering te laten zien. Dus beste mensen, onze mariniers. We zijn er om 14:30 weer met een demonstratie van de Koninklijke Marine. Maar blijf vooral zitten, want ook andere bedrijven en organisaties hebben hier prachtige demonstraties op de planning staan. En uiteraard bent u ook van harte welkom op Zijlemaast.